Onder een stralend zonnetje werden zondagmiddag de 3000 wandelaars van de avondvierdaagse binnengehaald. Voorzitter Jeremy Thiele kijkt dan ook terug op een mooie editie. Helemaal fantastisch. We hebben 4 fantastische dagen gehad. Na 2 jaar had iedereen er weer zin in. Zowel de wandelaars als onze organisatie. Dus vrijwilligers genoeg, wandelaars weer meer dan voldoende. Dus super. Hoeveel lopers zijn er geweest? Weet je dat zo? Ja, een kleine 3000 deze keer. Dus het waren er in ieder geval meer dan 2 jaar geleden hadden. Dus ja, mensen zijn weer goed op komende dagen. Ja. Geen incidenten en mooi weer. Prima weer, ja. En incidenten, ja, er is altijd wel een akkefietje, maar dat lossen we altijd op. Dus het is helemaal goed verlopen en we hebben het allemaal naar ons zin gehad. Wethouder Erik van Daal mocht met de Amstketen om het défilé afnemen. Als nieuweling in Venray had hij wel al het een en ander meegekregen van de voorbereidingen. Als ik tussen de middag een klein rondje wandel, ben ik wel eens een keer, ik geloof donderdag hier langsgekomen. Toen was al volop activiteit met kermisattracties en ja, dat soort zaken. Dus ik denk, ja, het kan gaan beginnen. Wat vindt u ervan als u nou over het plein kijkt? De gezelligheid, dat is Venray. Dat is Venray. Het begon al toen ik mijn auto bij het gemeentehuis parkeerde en dan de grote markt opliep, die zat al helemaal vol. Maar als ik hier nu ook weer kijk, ja, daar word ik wel blij van. Hè. Het is prachtig weer, dus uitstekend weer voor de wandelvierdaagse. En dan met zulke ambiance, ja, dat kan natuurlijk niet mooier. Hè. En die ambiance werd natuurlijk gemaakt door de muziekkorpsen en de vele kinderen die de longen uit hun lijf zongen. Hoe ging het? Goed. Goed. Ja. Was het leuk? Ja, heel leuk. Leuk. Hoeveel heb jij gelopen? 5 kilometer. En ging het goed? Ja. Goed. Ja? Was leuk. Wat zei je? Het was leuk. Was leuk, ja. En hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? 10. Was het lastig? Nee. Ja. Nee. Jullie zijn stoere jongens. Zeker. Klopt. Was het leuk om te lopen? Ja. Wat hebben jullie onderweg allemaal gedaan? Ja, gewoon een beetje gezongen en zo. En hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? In totaal 20, maar volgens mij per dag 5. Oh, maar dat is wel ver al, hè? Ja. En hebben jullie ook liedjes gezongen onderweg? Ja. Doortje van de bakker. Nou, horen. De hondje van de bakker. Advies gedaan. Hij was gaan zwemmen in zijn blote kont en van je hela, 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 oh, la la. Hey, hela, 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 oh, la la. Hey, hela, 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 oh, la. Met vet red ik het al op de tafel gezet. Het is de eerste potje vet al op de tafel gezet. En nadat iedereen binnen was, konden de prijzen worden uitgedeeld. Waarbij de grootste beker van de 15 kilometer naar de klimboom ging. Stevens voor de klimboom. Proficiat, hè? Dankjewel. En hoe voelt dat? Fijn. En waarom hebben jullie die gekregen, denk je? Ja, we hebben gewoon heel goed ons best gedaan met zingen. En we hebben gewoon heel veel plezier gehad. En hoe juichen we dan? Ga je nou volgend jaar weer? Ja. Ja, tuurlijk, altijd. Bongen voor altijd. En nu op dan volgend jaar? Ja, ik ga geen 2 jaar meer wachten om het opnieuw te organiseren, nee.